Wij zijn met suikerbieten aan het draaien. De bietencampagne is weer begonnen. Die is begonnen, ja. En hoe lang duurt dat voor je? Dat kan wel eens mits januari takken hier worden. Ja? Ja, nou hopen we wel dat we dan de bieten boven de groen gaan. Juist al in december. Ja, want als we de frost krijgen, dan hebben we al een probleem. En we hebben een nieuwe machine gekocht. Wij gaan naar een machinekaart, ja. En wat is er zo speciaal aan deze machine? Dat is hoofdzakelijk de wendbaarheid. Nou riet je zoon erop. Ja, klopt. Doet hij het goed? Ik kan het net verbeteren. Nee. Nee. Ja, altijd wat anders bedaan. Het is nooit hetzelfde. Het is, ik krijg ze nou bij in de bieten, maar morgen ben we aan het kelveren. En zo ben je altijd aan de gang. Je altijd wat anders bedaan. En dan staat mij die in huid te werken. Hoe gaat dat? Ja, best ja. Ja. Ik kan weinig oorzaken zijn natuurlijk. Nee, ik ken niks anders zeggen. Nee. Hartstikke een uur. We zijn nu ook vanuit Wierum echt in het dorp, want daar zitten we voorheen. We hebben nu krijgt een nieuwe locatie voor u althans. We hebben naar Boetenwierum gegaan. En dat doe je natuurlijk omdat je ook mede een opvolger hebt. Wat binnen huidige kwaliteiten? Is hartstikke kwaliteit. God, even. Wat een vraag. Wat een vraag. En wat ben je kwaliteiten? Goed met mensen omgaan. Ja, maar de klanten, absoluut. Oh, heb je er meer moeite Nou, mee? nee, dat zou zeggen net. Maar de generatie van zijn leeftijd althans, die gaan echt terug als boer zijnde. Nou ja, en dan zie ik het toch weer wat op. Wat de leeftijd omgeeft. En natuurlijk ben er nog echt van mijn generatie, bemoei ik me weer wat meer mee. Nou, zo verdelen we dat wat. Ja, wat ben je hartstikke kwaliteit. Wij vullen ook om een stoan goed om. Ja, hij een protocontact. Nou, jongens, vaak even. En bijlie. Zo. Nou, dit moet er gebeuren vanmorgen en dit en dat. Dus nou aan het waan? Skiering. Dit is nummer 12 en dit is nummer 1. Dus en die laat ik lezen en deze pak ik. Dat is om hoe de En dan- machine dan uitkomt. Ja, en dan komen we altijd een beetje 12 rijden. En dan komen we altijd een rode saus, dus dan komen we altijd met op 12 uur. En dan is maar de omzetting. Nou ja, en als het eind is, dan kun je beschadiging krijgen. Ik get het blad tussen terug, ja, nou, dat volgt hij. Nou ja, en dan denk je het zij en wij, en dan gaat het stuur ook links en rechts. Ja. En dus ze dragen de machine naar onder en door, dan gaat het op automatisch bestuur. De kinderhandjes omheen. Dan kan de handjes omheen, ja. En wat doe je op zo'n dag? Je zoekt nou even naar de nieuwe machine, maar Nou, ik zet natuurlijk ook wat de planning op zich, natuurlijk. Daar zit natuurlijk wat administratie denk bij. We maken nog, we gaan ook terug in de Cyprus, dan gaan je wat kleren zet worden, nou dat soort dingen. ja. Maar jou ben ik nog in het veld. Absoluut, ja, ik ben wel man voor in veel. Ja? Ja, zeker. Ja. Ja? Als leenwerker ben je tron van er net een man voor ben de moorden. Dus je wilt veel in. En dat lukt gewoon. En als je dan dit waarde wat bij haar, dan kun je het eigenlijk net mooier krijgen.